Nou wordt in een carnavalskraker niet de meest diepzinnige tekst gezongen. Ik vertel niks nieuws nu. Maar de nummers zijn regelmatig ronduit vulgair en seksueel getint. Hier een kleine opsomming van wat er dit jaar te horen valt. En Ronald, heb je nog inspiratie opgedaan? Nee, maar ik hoorde wel ook een liedje... wat volgens mij ook gewoon een bewerking is van hoofd, schouders, knieën, teen. Ja. Met je puntje op je klit. Ja, maar daar is... Sorry. daar kan je dan nog wel hebben dat dat liedje heel oud is. En dan is het... Maar ik heb ook, dan zijn de auteursrechten vaak verlopen. Dat kan gebeuren, ja. Maar ik heb ook iets gehoord vandaag in de auto over gehaktballen. En die kwam me ook erg bekend voor. Dus zijn maar even over de inhoud. Zit daar ergens een grens? Ik zou even over de inhoud naar Natasja gaan. Ik vind dat puntje van je klit vind ik dat nog echt de allerbeste. Gewoon, kom maar door, ga helemaal los. Ja, precies. Ja, dat is toch carnaval? Het kan niet plat genoeg. Nou, van mij wel. Ja. Ik vind het gewoon helemaal prima. Ja. Gewoon een beetje bij de naam noemen en gaan. Ja. Het puntje bij de naam noemen. Ja. Het puntje bij de naam. Ik zet een punt.